En ja, hoor, van harte goedemiddag. Again. Het is dinsdag, dus je merkt het, 16 november 2021. We cruisen richting december, maar daarvoor is 25 november. Ik ga vandaag bellen richting USOV en dan praat ik met Norita Gallon, als ik het goed heb uitgesproken. Ze is onderneemster, ze gaat haar own business, ze is entrepreneur en ook make-up artiest. Let's call. Dit is Surinamers overal met de complimenten van GoTo en TeleG. Keep it locked and don't move yourself. Ik ben benieuwd. Spreek ik vandaag Nederlands of Engels? Hallo, goedendag. Goedemiddag is het. Spreek ik tot Norita? Jawel. Nou, goedendag Norita. Welkom in onze uitzending Surinamers overal. Hoe gaat het met jou? Het gaat heel erg goed. En thank you for having me. Yes, you're very welcome. And it's a pleasure to have you, of course. Isabi. En bij deze Surinamers overal, je bent diaspora, je leeft in het buitenland, you know. En zoals ik het heb begrepen, heb je eigen business, je bent entrepreneur, make-up artieste. Dat wil zeggen, je bent multi-getalenteerd. Hoe komt dat allemaal, dat je dit soort dingen zoveel allemaal doet? Well, first of all, het start met een talent. En van jongs af wist ik al dat ik een talent had. Which was getting myself pretty, doing hair, hier en daar, make-up. Maar het was niet echt op de level wat ik het nu doe. So, yes, it started there. All right. Now, I think this all started in Suriname, didn't it? Yes. All right. So, you was born in Suriname, if I'm correct. Ja, inderdaad. All right. So, waar van Suriname ben je geboren, als ik het mag vragen? Welke buurt en vertel een beetje. Well, ik ben in Suriname geboren, Paramaribo. En ik woonde aan de Geiersvleet, aan de Bosumandraistraat. Dus echt, ik ben echt geboren en getogen als Ranang Umang. All right, nou dat is nice. Blij om dat te horen natuurlijk, Isabi toch. Want uiteindelijk gaat het ook daarom, het feit dat je dus een Surinaamse bent die toch wel succesvol is in het buitenland, als we het zo mogen stellen. Dus vandaar dit gesprek eigenlijk, Isabi. We proberen ook natuurlijk andere Surinaamse vrouwen een beetje moed in te zaaien, een beetje te inspireren, zodat ze toch ook uiteindelijk hun eigen dingetje gaan doen. Maar hoe is het leven voor jou daar in USOV? Well, overal waar je bent, als je geen moeite maakt, ga je het niet makkelijk hebben. Aha. En ik ben zo blij dat van sinds kleins af ik altijd een go-getter was. En mijn moeder, ze was een alleenstaande vrouw. En she took care of all of us. So, van kleins af al had ik geleerd om, you know, hardwerkend te zijn en to go after what you want. Aha. Nou, je zegt het, je moeder en natuurlijk ja, je vader. Wie is je moeder en wie is je vader? Wel, mijn moeder is Johanna Pinas. En mijn vader is Henky Anini. Oké. Ja. All right. En wat voor ouders waren ze? Want je hebt gezegd, je hebt geleerd vanaf het begin al, eigenlijk zo'n beetje. En dat heeft je gestimuleerd om een go-getter te zijn. Hoe was je opvoeding? Wat voor ouders heb je gehad? Wel, mijn ouders, like I said, mijn ouders waren... mijn moeder was heel een hardwerkende vrouw. Ja. Het was die tijd van een hustelen waar die vrouwen naar de Franse kant gingen, you know, to get some income. En van jongs af al zag ik dat ze een entrepreneur was. Ze verkocht kleding, ze deed alles om, you know, om aan geld te komen. En to take care of us. So ik ben echt trots. Ja, man. Nou. En mijn vader, wat ik ook heb begrepen, hij werkte bij de Suralco.
Oké. En wat ik ook heb begrepen is dat hij ook, driven was en hardwerkend. Zo het zit eigenlijk zo een beetje met de paplepel ingegoten en ook in je bloed, zeg maar, om te ondernemen. Yes. Alright, sounds very good. I'm happy that is happening. Maar wat was het eigenlijk? Ik bedoel, wat voor opleiding heb jij mogen genieten voordat je dus uiteindelijk richting buitenland ging? Wel, mijn laatste opleiding ik was op de HAVO. Unfortunately heb ik het niet afgemaakt, want ik moest toen weg. Maar ja, ik zat op de HAVO. Ja, nou, dat is wel something. You know what I'm talking about. Maar ja, van waar had je eigenlijk die ambitie? Je zegt, toen je klein was, vond je het altijd leuk om jezelf, like to get pretty, you know. What happened? Hoe kwam dat eigenlijk dat je, als ik het goed begrijp, altijd een beetje met make-up bezig was en dat soort zaken? Like, you know? Yes, wel, ik hield altijd van mode, like I said. Toen ik opgroeide, ik was altijd dat kind die gekleurd haar had en groene vlechten en zo. En iedereen keek naar me van, zij is lang heb chindies. Dus ik was altijd iemand die, the boundary, was pushing the boundary. Oké, hier aangekomen. Ik had of course in het begin andere goals, which was wanneer je immigreert naar een ander land, begin je van scratch. Ja. Dus ik had andere goals. Ik ben toen weer naar school gegaan. Ik heb een license in nursing, dus ik deed dat voor een tijdje. Having babies and stuff. Okay. Mijn tweede kind, nadat ik hem had, unfortunately something happened. Hij is ziek geworden, waardoor ik niet meer echt kon gaan werken. Dus ik zat met mezelf van, oké, wat nu? Maar voordat ik ook zwanger was ik al begonnen om professioneel make-up te doen. Trying to tap more into that side of me. Maar unfortunately, ik was zwanger geworden, you know hoe het gaat. Ik was toen gestopt. En toen dat ding is gebeurd met hem, ben ik helemaal niet meer begonnen. Dus ik zat met mezelf van, oké, wat nu? Ik kan niet gaan werken. Ik heb een heleboel make-up daar zitten, wat nu? Oké, mei vorig jaar, is dit jaar. Mei dit jaar, me and my husband renew our files. En ik zocht naar een make-up artist. En die make-up artisten die ik zag, to my liking, ze waren niet in mijn omgeving. En I was like, oh my gosh, hoe ga ik dit nu doen? Maar ik dacht van, boy, maar en toen ik haar vroeg, ze kon het niet doen, heb ik een andere make-up artist gevraagd. Ze zei, maar Norita, waarom vraag je mij om je make-up te doen? Je kan het zo goed doen. En ik zag hoe nervous ze was. I was like, no, I want you to do it. Oké. Paatje bij, of napayeta ka puntje bij paatje. Ik dacht van, oké, ik ga mijn make-up zelf doen. Dus dat heeft me zo geïnspireerd. Want ik dacht, in mijn area heb je niet echt iemand als ik. Why not use my talent? Yeah. So just pick up the draad where I left it. And I started. And it's been going pretty well. I was starting to get recognized. Want ik had ook niet verwacht dat ik snel gelijk, I was gonna shoot for the stars. Alright. And that was okay, because ik geloof echt in eerst kruipen, dan lopen, dan rennen. Okay. So I was fine, but when I started, the positive reaction, I was overwhelmed. So I was like, okay, I think I'm on the right track. Alright. So it's paying off. Dus dat eigenlijk, als ik het goed begrijp, heb je eigenlijk jezelf aangeleerd om make-up te doen? Pretty much, yes. Alright. En uiteindelijk is echt als het ware je talent, een beetje je hobby, dat wat je leuk vindt, is je werk geworden. En het is ook tevens je passie op dit moment. Je hebt een bedrijf. Yes, en je hebt een bedrijf. Hoe lang bestaat je bedrijf al? Well, like I said, toen ik was begonnen, was het 4 jaar geleden. Okay. En toen was ik weer gestopt. Dus van het jaar, denk ik, begin van het jaar heb ik het serieus aangenomen. En
And I've been doing that ever since. Alright. Je woont in US of A. Je bent daar, Isabi, je doet je ding. Je hebt een husband. Ik ga ervan uit dat je een Amerikaanse man hebt. Nee, hij is van Suriname. Ja, wel, ja, maar hij is wel van Surinaamse afkomst. Ah, zo. Nou, dat is leuk. Dat is leuk om te horen dat, het toch wel, dat je toch wel een Saranamang hebt gevonden daar. Nou, nice man. Altijd! Straight up! Oké. Was dat een bewuste keus? Had je zoiets van, ik moet een Surinaamse man of ik wil toch misschien gewoon, maakt niet uit, zolang er een liefde aanwezig is. Wel, toen we elkaar hebben ontmoet, I wasn't looking, he wasn't looking. Unfortunately, de kerk waar ik bezocht toen ik in Suriname was, zijn ouders gingen naar daar, hij is gekomen naar zijn committee. Maar dan nog was ik like van, maar dan how is it gonna work? Ik was niet geïnteresseerd. Ik was niet echt iemand die dacht van, mo liefst naar ooit. Begrijp je? Ja. Ik hou van mijn Suriname. And I don't know what happened, but it happened. The next thing you know, I'm over here. So, yeah. Alright, so als ik het goed begrijp, is het gegaan. Is het door het feit dat je dus je partner hebt leren kennen. Daardoor ben je dus verhuisd. Nou, ben je geïmmigreerd naar Amerika. Yes. Alright. En hoe lang woon je al in Amerika? Langer dan 10 jaar. Langer dan 10 jaar? Ja. Alright. En was de reden dat je naar Amerika vertrok alleen maar dat je dus eigenlijk je partner daar woonde? Of had je ook eigenlijk een andere reden om daar naartoe te gaan? Nee, ik had geen andere reden. Like I said, ik was echt gefocust. In Suriname was ik echt gefocust op, studeren. Ik wilde ook een assistent zijn. So I was going in that, in that direction. Ik had nooit gedacht, ever, dat ik in het buitenland ooit zou zijn. Ik wist nog toen mijn moeder kleren verkocht en ze kreeg kleren van een dame uit Nederland. En ik zei er nog van, maar waarom gaat u niet? En dan stuurde die kleren van mij en dan ga ik het voor u verkopen en zo. Ik had, mijn was maar dat me ooit, liefst aan nooit. Oké. Alright. Nou, zo zie je maar, hè, dat soms gebeuren de dingen op de juiste moment en het gebeurt ook naar de juiste persoon toe. Vind je niet? Precies. Isabi. Alright. Nou kijk, je bent Surinaamse, Isabi. Word je erkend als Surinaamse? Word je op straat erkend als Surinaamse? Of wat denkt de Amerikaan als je over straat bent wat je afkomst is? Ik ben zo blij dat je de vraag hebt gesteld. Ja, ik word niet herkend als... Zodra ik begin te praten, they ask me, so I hear that accent, where are you from? En Samet taki proudly, I'm from Suriname. Suriname, proudly. Want de Amerikaan herkent jou als immigrant, toch? Sowieso. En je wist ik kon ja nooit zo de wang geboren en getogen Amerikaan. Ja. Dus vandaar ook ben ik ook gaan leren. Want ik had die trots al, over mijn land. Maar Mikomoro leren, wanneer je vooral hoe je ziet hoe zij van hun land houden. Miko leren moro na moro voor loop mikondre. Begrijp je? En mijn man is ook iemand die proud is. Want hij houdt, oh my gosh, hij houdt zoveel van Suriname. Wow. En we're just happy to be Surinamese. We zijn echt blij. Maar wat heeft ervoor gezorgd dat die trots er zo is bij jou en vooral bij jou? Wat heeft daarvoor gezorgd en waarom ben je zo trots om Surinaamse te zijn en op Suriname? Omdat er geen betere plaats is dan Suriname. Iedereen is in een one sweetie sfeer is gewoon een ander soort wind. One soort wind die inaki. Er is geen, de mensen, we zijn gewoon anders. We hebben een andere mentaliteit. Pe je kumba te beri. Mina sabi er kan de if takro dat je vergeet maar je moet nooit vergeten van waar je komt. Snap je? Oké. Dat is zeer belangrijk natuurlijk, Isabi, doordat we dat weten, onthouden en ook overdragen aan onze kinderen, de nieuwe generatie, Alright. En, sowieso. Ja, toch. Ik bedoel, uiteindelijk is het wel belangrijk dat we Suriname op de kaart zetten. Vandaar ook dit programma op de radio, met de complimenten van GoTo en TeleG natuurlijk. Zodat dus ook de Surinamer, maakt niet waar ze zitten, ik blijf het herhalen, weten dat... het in Suriname een prachtig land is. Je kunt hier heel veel bereiken. Maar het maakt niet uit waar je bent. Zoals je al eerder hebt gezegd. Je zal moeten werken. Je zal wat moeten doen. Je zal ervoor moeten gaan. Om uiteindelijk
ook een graantje mee te pikken en doelen te bereiken, Isabi toch. Dus Asan, het is belangrijk ja, dat we trots zijn en weten wie we zijn, waar we vandaan komen. You know what I mean? Dus bij deze manpower voor wat dat betreft heb je. Maar ja, leven in Amerika. Is het dan beter dan in Suriname? En wat is het verschil voor jou? Oké, hier heb je meer opportunity. Ik zou niet zeggen... Ik weet niet. Oké, waar dan je ook bent, als je geen moeite maakt, zal je geen goed leven hebben. That is just straight up. If je was maar illusie, you know, je kan dit jaar naar Amerika, if je hebben mentaliteit daar, this is, you know, making. So, wat ik wel kan zeggen is dat er zijn betere opportunities hier. Toch? Okay. Van bijvoorbeeld, you know, ze hebben die know-how to get you where you need to be. Alright. Maar daarom is het ook mooi dat once maar go, bijvoorbeeld als hoe ik hier ben, ik ben hier, me konte kan know-how van Kondre, toch? En dan breng ik het weer terug, you know, dan breng ik het terug naar huis. Which is Suriname. Alright. Nou, dat is mooi. Dan komen we op het punt waar ik eigenlijk naartoe wil gaan. Je brengt het terug naar huis. Dus je bent gewoon bewust bezig en je weet nu al dat je terugkomt naar Suriname met kennis en de verrijking dat je daarop doet. Ja, sowieso. En dat is mijn streven en dat is mijn goal uiteindelijk. Dat aan een winst per idee, like I said, het buitenland, bijvoorbeeld hier, ze hebben die know-how. Toch? Er zijn vele dingen, you know, waaruit wij als Surinamers kunnen leren. En wanneer je dingen ziet, wat ga je met die informatie doen? Je gaat het terugspelen. Mijn goal is ultimately dat alle goede dingen die ik hier vind, like for example my make-up en stuff, ik wil het voor affordable, ik wil het zo makkelijk maken dat, you know, al die producten die ik hier kan krijgen, ik ze terug in, you know, mijn land kan brengen or whatever, you know, idea I have to bring it back home. Alright. En nu ben ik bezig met mijn eigen cosmetic line. Alright. En de goal is to om het te distribueren all over the world. Want ik heb mensen die ook in Parijs wonen, mensen die in Nederland en mensen ook in Suriname. Okay. Dus, like I said, je komt naar hier, je neemt die know-how en dan geef je back, you know, you give it back to your people. Oké. Nou, je bent van plan. En hoe lang denk je dat je nodig hebt voordat je uiteindelijk die doel of die plannen eigenlijk verwezenlijk hebt en dan terug bent in Suriname en hier je bedrijf hebt, je shop en dat alles? I'm sorry, I couldn't hear you. Ik zeg, hoe lang denk je dat gaat duren? How long do you think it's gonna take before you reach that level which you gain like the knowledge and the success to get back to Suriname and like do what you want to do? Okay, so the fact that you called me here is a step in the right direction. Toch? Want wanneer mensen je horen, they keep hearing your name. Dat zo krijg je een beetje bekendheid. Okay. Nu ben ik bezig mijn make-up line te launchen, which will be next month. Toch? Alright. En aan de hand van de reactie die ik krijg van de mensen, zie ik van oké, het is iets that we know will take off. Alright. So stapsvoet, ik ben bezig met ermee en next month I will, you know, stock up my product en van daaruit wil ik al beginnen. Alright, dus eigenlijk dit is al op korte termijn, dan is het eindelijk zo dat je gaat launchen en dan gaat het gebeuren. Dan heb je het over Nori Beautifies. Heb ik het goed gezegd? Nori Beautify, yes. Alright, Nori Beautify. Nou, dat is very nice indeed. Je zegt dat je eigen make-up lijn. Is het zo dat de dingen vervaardigd worden door jouzelf? Of heb je een samenwerking? Nee, dat niet. Je gaat sowieso moeten you know, you're gonna have to combine force with a company that has knowledge over make-up. Okay. Je gaat bij hun, je zegt ze van, hey, oké, dit is wat ik wil, dit zijn de dingen die ik wil in mijn, you know, in mijn product. Okay. And they will make it happen for you. You know, you don't have to do it. En dat is het goede toch, van het buitenland. Je hoeft niet alles zelf te doen. Okay. Je hebt mensen die gekwalificeerd zijn op dat gebied en you just hire them. Alright, so that's the way it goes. Dat wil zeggen, je bent in samenwerking met een bedrijf die voor jou zeg maar de make-up naar jouw wens gaat vervaardigen. En dan komt natuurlijk jouw brand erop, jouw merk erop. En dan ga je via daaruit verder borduren.
Precies, want het is iets dat jij zelf eraan hebt gewerkt, dus you will do it. You will carry it proudly. Yes. Oké. En voor wie is jouw make-up bestemd? Ik bedoel, bij de Surinaamse. Trots ben je. Je weet dat we in Suriname verschillende soorten lichaamskleuren hebben. Verschillende mensen. Voor welke groep is je make-up bestemd? Ja, kijk, niet voor mannen natuurlijk. Of misschien heb je ook een mannenlijn. Maar laten we praten over die vrouwen. Voor welke type vrouwen? I'm so glad you asked that question. Omdat ik zelf een Surinamer ben, ik stap alle den kleuren aan de Nasrana. And I don't want to limit my brand. Alright. Voor iedereen wil ik alles hebben. Voor iedereen wil ik something hebben. Okay. Voor al die lichaamskleuren, I want to have something. I don't want to leave anybody out. All right. That means if you're Japanese, you're Hindu, or you're Dogla. En we hebben natuurlijk verschillende soorten Dogla mensen in Suriname. Je hebt daar ook absoluut rekening mee gehouden. En als ik het goed begrijp, dan ben je eigenlijk je make-up lijn aan het creëren. Especially vanuit die opzicht voor de Surinaamse vrouw en de donkere vrouw gemixt all over the world. Exactly. Want hier heb je, het meest heb je hier een wit en blank. Right? Yes, true. Wat zeg ik, wit en blank? Ik zeg wit en zwart. Okay. Right? Ja. Which is not that difficult. Maar dan wat je ook moet begrijpen is dat je ziet blank, maar je hebt verschillende soorten blanken. Dat is ook zo. En in Suriname, ik vind dat de zwarte kleur gemakkelijker is to work with. Waardoor I won't have difficulties to provide that. You know, but like I said, I don't want to limit my brand. Ik wil alles voor iedereen hebben. Hier, ik wil ook, I want to cater to the blanken here. And I want to cater to my Surinamese people. All right. So you've been working and you know exactly what you want to do, where you're going. En hoe zit het met support van bijvoorbeeld je man, familie en de mensen om je heen? Oh my gosh. I have the most supportive husband. I am so happy and so blessed with somebody that is supporting my dream, you know, because that is important. As je succesvol wil zijn, is het important dat je de support krijgt van de juiste mensen. Mijn vrienden hier, they support me if it's like some information. When they go somewhere, they mention my name. Als het mensen met wie ik in contact moet komen to talk to, they provide that, you know. En het is belangrijk dat je jezelf omringt, especially if you have goals. It's important to bring yourself, you know, with people that are supportive. That's very, very, very. And want to see you well. That's very important. That's very important. And yeah, it's a blessing for you to have that around you, of course. And these big dreams you got, I mean, like, there's nothing which can stop you from reaching your goal. So, ik zou zeggen, ga er voor je natuurlijk. Hè. En ja, doe sowieso wat je doet. You know what I'm talking about. Maar een van de belangrijke dingen is, de mensen luisteren, nationaal, internationaal. En als men bijvoorbeeld je wil bestellen, men wil aan jouw product komen, men wil je graag ondersteunen vanuit Suriname, vanuit de hele wereld waar men op dit moment dit hoort. Hoe moet men dat doen? Where can they reach you and how can people reach you or get your product? Okay, first of all ben ik op Facebook als Beautify by Nori. Beautify Doordat het by nu Nori. nog niet... Alright. Beautify by Nori. Beautify by Nori is mijn page name. Alright. En ze kunnen me een PM sturen. Nou, maar ik ben ook bezig, doordat mijn line nog niet completely ready is, ben ik ook bezig al die dingen een makkelijker way te vinden om al die dingen in to get all those things set up. Alright. You know, so we can start with a PM, and as ik betere ontwikkelingen heb, I will launch it on my page. All right, and I hope you think about Suriname when you do this. Like try to get a connect. Try to let the Suriname people know what you're doing. Maybe you could reach us and try to do some promo kind of thing through the radio, Yes. so that we can hear Oh my this. gosh, So you're talking, yes. stay in contact with Radio SRS, because that's what we do. That's what I do. That's what we do. Yay. So
we can do this together. Want vandaar dat dit programma er is. Yes. Je hebt een product, het moet aan de man gebracht worden. En wat beter Yay. om het zeg maar via de radio te promoten, Isabi toch? Het zou echt fijn zijn. Yes. En niet alleen de radio, we hebben ook, het is ook televisie en zo. Maar via de radio is het altijd heel erg handig om mensen ver weg te kunnen bereiken. Dus het is een idee. Yes. It's an idea, so I hope you've used it. And Oh my gosh. you're welcome. En voor de rest is het eigenlijk een beetje je ding blijven doen, you know what I'm talking about. Maar mijn laatste vraag aan jou vandaag is, wat wil jij uiteindelijk voor Suriname doen? Oftewel betekenen. Wat voor legacy wil jij achterlaten? Okay, so dat is dat ding. Sinds toen ik opgroeide, wist ik, I don't know, I had this feeling that I am a born leader. Alright, yes. En wanneer je dat gevoel hebt, wanneer je aan iets werkt, je weet, you know, aan doen aan voor de Tamara, dat is stop. Ah. You want to leave behind a legacy. En ik weet, de naam Nori is a brand. And I will do anything in my power to let that brand live on. Nori. So all my producten will be, you know, in my name, which is Nori. En Nori, de Nori komt van de naam na onze smabe karmiso Nori. Zodra je was maar karmi Nori misape eik mopo. Ah. En nu, aan dat, miwangi alasma, wanneer ik hoor, hey Nori, Nori, dan weet je van, oké, je bent mijn supporter. Ja. Begrijp je? Dus dezelfde liefde. Dus Nori is here to stay and is going to be a legacy. All right, that's what I want to hear. Nori's going to be the empire, the makeup line straight Yes. out of Suriname, and it's going to be one of the best, the greatest, and the biggest. Oh my gosh, yes. That's what it Yes. is. Yes, Nori, you got our support, you know, because you is like a child of this beautiful paradise called Suriname. So all we can do Yes. is support. That's what it is. That's what we do, you know. So Nori, keep on doing what you're doing. Isabi toch. En er is iets wat ik eigenlijk ook even mee wil geven. Ook aan jou, ook aan de mensen thuis die luisteren. De mensen die ons altijd weer volgen. Dat is dat wij terwijl we dit gesprek aan het voeren waren en zijn, krijg ik even hoe noemen ze het, een brainwave. En dat zegt tegen mij dat wij als Surinamers eigenlijk, ik weet het niet, we zijn misschien wel de verkorene mensen op deze wereld, Isabi toch, om uiteindelijk die verandering te brengen, you know. Yes. Maar we hebben altijd weer elementen, dingen, soms mensen die een beetje voor die verdeeldheid zorgen, zoals het altijd is geweest. Maar uiteindelijk gaat het erom dat ik in dit gesprek, heb ik één ding opgemerkt. Je bent een Surinaamse vrouw, je woont in Amerika. Tijdens dit gesprek hebben wij 3 talen gesproken. En we hebben elkaar perfect begrepen. We hebben elkaar perfect verstaan, you know what I mean. We hebben het Nederlands gesproken. Yes. We hebben Engels gesproken. En we taxeren without any problem. And we know exactly Is about echt Sawetjan. geweldig. Begrijp je? Dat is iets heel erg geweldigs. En dat geeft ook onze aanpassingspotentie aan. Isabi toch? Wij zijn, als je mij vraagt, de wereldburgers. Want niets is moeilijk voor ons. En zoals je al aangaf in het begin van dit gesprek, als je iets wilt, moet je ervoor gaan. Het is soms kruipen, Sowieso. vallen, opstaan en uiteindelijk gewoon niet opgeven en doorgaan. En jij bent het levende proef van wat betreft apistoridici. En ja, nogmaals, jij bent ook weer een van de mensen waar we heel erg trots op zijn. Niet alleen dat, maar ook omdat je een vrouw bent, een entrepreneur. Yes. You know what I mean? Je bent een ondernemer, je bent CEO van je eigen bedrijf onder omstandigheden. En je gaat binnenkort je eigen make-up lijn launchen. Nori Beautify. Nou, dat is gewoon hartstikke geweldig. You know what I'm talking. Dus ik zou zeggen, keep on that good work. En denk aan natuurlijk GoTo en TeleG. Als je bijvoorbeeld aan Suriname denkt. Want zij maken dit prachtig programma mogelijk. En bij deze ga ik je bedanken, Nori. Ik bedoel, I heard everything. And there is more to talk about, of course. Maar dat gaan we laten voor een trade, Isabi toch. Wanneer we weer eventueel een evaluatie gaan doen over hoe ver ben je nu, hoe zit het. Maar vanuit Suriname, wij van de SRS staan achter je. En die power en support zul je sowieso krijgen. Hou contact. Nolasa nummer voor SRS. En als je zo ver bent, je wil launchen, dan kan er natuurlijk iets heel moois in elkaar gezet worden.
Aboom! Dankjewel, dankjewel, dankjewel. En ik wil ook zeggen van thank you for this opportunity. Dankjewel voor de love, want het is ook heel belangrijk. Want dit jaar je bar stranang, maar als je het support niet krijgt van je eigen mensen, dan no boom. Maar ik wil je bedanken voor de love en de support. En I feel honored and I feel blessed, you know. And like I said, I will make you guys proud and I will make you guys proud and I promise that. En also, mijn laatste advies wil ik zeggen aan iedereen die luistert van als je een goal hebt, you know, if you want to do something, go for it. The moment you got that idea, the moment you got that dream, you got it for a reason, you are the only one who can make that possible, right? So go for it, even though in the beginning you're not getting the support. But stay true to yourself, stay believing in yourself, and first and foremost, put God first in everything that you do. And that's very important. With that, you will be successful. All right, now we heard that, and it's an inspiration coming like somewhere out of the heavens, you know what I'm talking. We're all blessed, and you're blessed also. So be blessed and stay blessed. Isabi. Bij deze heb je de gelegenheid om familie en vrienden eventueel even een power te sturen vanuit US of A. The mic is yours, maar dan gaan we het moeten afsluiten. Oké, ik wil de groeten sturen aan Janice Ingewees, is mijn supporter, number 1 fan. Mijn broer, Rocher, mijn broer Hugo, iedereen die mij kent, Norita die mij kent. I want to send the love and I also want to say thank you for you guys, because without you guys this would not have been possible. I love you guys. Like I say, stay true to yourself, stay humble and stay blessed, and go out there and be your higher self. Yes, indeed. En dat alles natuurlijk geldt ook voor jou, you know I'm talking. En ik zou zeggen, wie weet tot ziens en wie weet tot bels. Blessings for you over there, so. And stay happy. Thank you. Stay healthy. You're welcome. You too. Bye-bye. Bye. And that's the way we do it around here. Dat was dus Nori Gallen. En Alafassi, ze is dus een make-up artiest, entrepreneur en heeft haar eigen bedrijf. Binnenkort gaat ze dus launchen haar eigen make-up lijn. En als je dus in contact wil zijn met Nori, meer wil weten, op de hoogte wil blijven en haar wil supporten, dan ga je naar Beautify by Nori.